En ik weet niet, ja, we zijn natuurlijk ook live op de radio te beluisteren. En als je straks naar huis gaat, gewoon even je radio aanzetten. Want alles wat hier gebeurt, kun je daar gewoon op de radio volgen. Wat mooi is dat, hè? En we gaan de volgende artiest erbij halen. Dat is niet zomaar een artiest, want het zijn allemaal transportgerelateerde artiesten hier vandaag op het podium. Deze man is het ook met een paplepel ingegoten. Hij rijdt van hot naar her en ja, eerder deed hij het zelf. Nu rijdt hij er steeds achteraan, maar hij weet de weg nooit. Dus hij denkt van, ik doe het anders. Ik neem gewoon een baan dat ik er achteraan kan rijden. En soms ook vooraan natuurlijk, omdat hij ruimte moet maken. Hij doet alleen maar zwaar transport, breed transport, hoog, lang. Hij komt uit Almelo, hij is de zoon van. En we zijn ontzettend blij dat hij hierbij is. Dames en heren, Johnny Bolk! Dankjewel, Ashley. Hij weet de weg niet, gezellig. Knap je. Dat maakt niet uit, ik heb weer zo'n goede chauffeurs. Toch? Ja, toch? En trouwens, jij zou nog een keertje meegaan, Nestor, of niet? We moeten nog een keer, ja. We gaan een slipperdagen nemen. Neem jij slipperdagen, begeleid ik jou. Ja? Ja. Wat moeten we dan vervoeren? Ja, windmolens, hè. Windmolens? Windmolens. Prima. We zitten in midden, dus het is niet zo ver. Hou je alleen je handen aan het stuur. Hoe lang is zo'n ding? Totaal 45. En hoeveel ton? 120. Hoe moet ik mee rijden? Ja. Doe de rem het dan nog. Je hebt nog een rijbewijs, of niet? Ja, ik heb wel een rijbewijs, jammer. Als je maar je handen aan het stuur houdt. Huh? Als je maar je handen aan het stuur. Als jij er gewoon rijdt, dan rijd ik in jouw busje erachteraan. Helemaal goed, geen probleem, doe het. Johnny Bolk, dames en heren. Oké, jongens, gezellig. Handen aan het stuur. Ben jongen van de wegen, die alle stenen heeft gezien. Zonder weg kom ik tegen bij de grens. Sinds die zijn samen in. Je weet, ik ben een truckersjongen. Als kind zat ik al naast mijn pa. Dus dit leven zit me in het bloed. En er is nog werken moet. En ik zo in het leven staan als ramkend. Handen aan het stuur, kopje op de baan. Dit is mijn leven, zo kan ik alles aan. Dagenlang van huis, blijven ver van jou. Zo gaat het niet verleden. Handen aan het stuur, een foto in het zicht. Ben bijna thuis voor het ochtendlicht. En kus je wakker, ik ben er weer. Zie je lach op jouw gezicht. Ik vind het fijn dat ik bij jou ben. Al is het meestal niet voor lang. Want je weet als geen ander, ik moet weer op de baan. Ik moet er voor een week tegenaan. Handen aan de stuur, kopje op de baan. Dit is mijn leven, zo kan ik alles aan. Dagenlang van huis, blijven ver van jou. Zo hard het lieve leven. Handen aan de stuur, je foto in het zicht. Ben bijna thuis voor het ochtendlicht. Ik is je wakker, ik ben er weer. Zie je lach op jouw gezicht. Vind ik leuk om met truck staan? Nou, tuurlijk vind ik het leuk op Truckstar Festival. En voor de mensen die het misschien niet weten of die mij misschien helemaal niet kennen. Binnenkort komt mijn eerste album uit, met allemaal truckliedjes. En ik dacht dan, ik ga hier toch een beetje van die nieuwe liedjes doen. Dan heb je een enig idee wat het een beetje is. Dus de volgende, dat wordt mijn nieuwe single. En het nummer heet Diesel Arm.
is eenzaam. De weg is weer eens lang, maar met dat beetje mist en regen maak je deze jongen echt niet bang. Zolang ik die zolade heb, heert de lange dag me niet. Ik rij en zing het hoogste lied. Zolang ik die zolade. Ja, je zult wel aan me denken, maar wees gerust, mijn lieve schat. Ik snuif wat extra diesel in mijn longen, en dan heb ik deze klus ook weer gehad. Zolang ik diesel adem, keert de lange nacht me niet. Ik rij en zing het hoogste lied. Zolang ik diesel adem. Ik ga dit netjes dan. Ik word mens. Ja, mijn magen is mijn leven. Ik zou niets anders willen doen. Mijn hele leven wil ik geven. Want ik blijf rijden tot aan mijn pensioen. Zolang ik diesel adem, keert de lange nacht me niet. Ik rij en zing het hoogste lied. Zolang ik diesel adem. De lange nacht me niet. Ik rij en zing het hoogste lied. Zolang ik diesel adem. Zolang ik diesel adem. Diesel adem, jongens, dat wordt een nieuwe single. Oh, gezellig, dat is. Ik zie ook veel bekenden hier, Barry. Barry is een van mijn collega's die ik in mijn leven al vele kilometers begeleid heb. Barry is een van de beste mega-wingchauffeurs die er op dit moment is. Dat mag wel even gezegd worden. Alleen ja, hij had een vrouw, hij had kinderen en toen ging Barry niet zo heel veel meer weg. Is niet vervelend bedoeld, Barry hoor. Maar goed jongens, we gaan even verder. Kijk, als je natuurlijk begint met truckersliedjes, dan is dat natuurlijk altijd een voorbeeld. En dat was denk ik voor de meeste mensen, en in mijn geval was het ook een beetje van Henk Wijngaard. En een van de mooiste liedjes die Henk Wijngaard had, is het volgende liedje. Geluk is niet te koop, het leven heeft een loon. Soms met verdriet en pijn. De groten zijn dan klein, je kinderen, je huis. Dat fijn gevoel weer thuis, dan gaat de deur op slot. En alles is kapot, als je kent, komt je kunnen we. We willen elkaar niet vergeven. Kunnen wij elkaar niets meer zien. Wees nog eens als toen en geef me weer een zoen. Dan wil ik het overdoen. Ring die ik jou gaf, die deed jij voorgoed af. Een ander wou met jou, maar dat verveelde gauw.
dan is er nog de schuld. Hun antwoord is geduld. Dan heb je goede moed, maar het komt niet goed. En dan gaan we zo eens, komt ie. Kunnen we elkaar niet vergeven? Kunnen wij elkaar niet meer zien? Wees nog eens als toen en geef me weer een zoen. Dan wil ik het overdoen. Maar zeg maar jongens, gezellig. Wees nog eens als toen en geef me weer een zoen. Dan wil ik het overdoen. Dan wil ik het overdoen. Gelukkig is niet te koop. En ik heb een hete luchtballon meegenomen. Dus als je nou denkt van, nou dat lijkt me gezellig, ik wil vanavond wel in een hete luchtballon, dat kan. Ik zou zeggen, Merletje zit aan de linkerkant. Mocht je nu geïnteresseerd meer willen, vanavond om 8 uur gaan we met de luchtballon omhoog. Als het weer een beetje meer zit, en dat is in dit geval, denk ik wel. Dan loop je even naar Merel toe. Vraag even aan Merel wat precies de bedoeling is. En wie weet, gaan jullie vanavond mee bij mij. Nou, ik zit er zelf niet bij in, want ik laat de mensen er wel. In onze eigen hete luchtballon. Dus als je dat wilt mensen, loop even naar Merletje toe. Helemaal goed. Wat zijn er ook? Iemand heeft hoogtevrees hier. Hoogtevrees. Nou ja goed, ik meen het echt jongens, het is geen grapje. We gaan straks buiten waar die helikopter opstijgt, daar gaan we omhoog. Dus als je meer wilt, loop naar meer toe. Het volgende liedje wat ik heb is ook eentje van mijn nieuwe album. En helaas gaat het tijdens het rijden wel eens een keertje mis. En dat heeft natuurlijk ook een beetje met de dode hoekspiegel te doen. En vaak wordt dan de vrachtwagenchauffeur er weer op aangekeken. Terwijl dat natuurlijk niet altijd helemaal terecht is. Ik bedoel, mensen weten wel wie het ooit is overkomen. Je zit daar de rest van je leven mee. En je wilt dat eigenlijk wel veranderen naar de plek van degene die het overkomen is. En Dick van Altena heeft daar een liedje over geschreven. En dat liedje heet De Keus. Met al die keuzes die je maken moet. Geen mens kan je helpen, geen mens kan je zeggen wat je moet doen. Want jij doet wat jij doet. Zomaar een morgen, hij zit een stel meiden. De giebelend voor hem door de smalle straat rijdt. Hij weegt en hij weegt, schuift terug langzaam verder. Hij kijkt in zijn spiegels en dan is hij hen kwijt. Ik ben toch geen moordenaar, ik ben toch geen monster. Zo'n monster dat wacht in het hoofd van de nacht. Ik ben een man met een hart in zijn donder. Wie wou dat hij daar toen onder de wielen lag? De straf die hem raakt, kreeg hij al niet genoeg. Met die ene seconde die zoveel verwoestte. Toen de keus werd gemaakt. Want ik ben toch geen
een hart. Een hart is een donder. Wie wou dat hij daar toen onder de wielen lag? Ik ben een man met een hart. Een bloedend hart is een donder. Het is eigenlijk een beetje bedoeld dat niet altijd de chauffeur maar de schuldig is of de oorzaak. Het laatste liedje van Doenvraag. En ook als verrassing komt ook van het nieuwe album. Ik zou bijna zeggen, die wil een sticker van Radio. Het laatste liedje is eigenlijk een heel, heel grappig liedje en eigenlijk een heel simpel liedje. Het nummer heet namelijk Afslag gemist. En laten we eerlijk zijn jongens, als je in je spiegel kijkt en je ziet dan de bestemming, nou ja, dan heb je dus de afslag gemist. En daar gaat het volgende liedje over. Mijn eerste baas zei een jongen, denk nou niet dat je er al bent. Ondanks alles wat je zult ervaren, de weg die je straks op je duimpje kent. Al ben je later net zo oud als ik, het gaat vaak om het moment dat in een ogenblik. Eén ding is zeker in alles wat je doet, ook al dacht je dat je het allemaal al wist. Zie je je bestemming in je spiegel, nou jongens? Heb je de afslag gemist? Zakt in het plus, worden steeds meer regeltjes gemaakt, zonder zich te realiseren hoe het die man in zijn cabine raakt. Eén ding is zeker in alles wat je doet, ook al dacht je dat je het allemaal al wist. De stemming in je spiegels. Nou jongens, wat heb je dan? Heb je de afslag gemist inderdaad? Wat een gezellig, hè? Al die chauffeurs, als iemand wilt hier. Oh. Ben je een rustig een beetje op? Kom. Ik weet dat ik steeds maar weer zeg, na de zoveelste laatste rit ben je weg. Dan gaan we nog één keer, komt-ie! Eén ding is zeker in alles wat je doet, ook al dacht je dat je het allemaal al wist. Zie je je bestemming in je spiegels, heb je de afslag gemist. Zie je bestemming in je spiegels, heb je de afslag gemist. Lieve mensen, vandaag en avond, heel veel plezier nog. En wij gaan nog even naar de andere kant. En blijf nog even gezellig zitten, want er komen nog heel veel mensen. En met één heel toepassend liedje. En het vond ik lullig, ze wouden net bij mij op de foto en ik snap niet meer om. Alleen omdat ze maar waarschijnlijk zongen van liefde te dik in de kist van de fisherman. Het is wel een beetje mijn motto. Mensen, bedankt en heel veel plezier nog vandaag. Jonny Wolkrecht, die geeft snel achter je langs. Dankjewel, Jonny, fantastisch. Dankjewel, hè. Is het jammer overkomen dat je die afslag gemist hebt? Nee, meestal rijdt er zo'n vrachtwagen voor je aan, hè. Moet jij begeleiden. Oh, dit is bij jou ook wel. Nou, gelukkig. Het komt.